Hendrik van Attenhoven, Guy Nickels en Pierre Ankaert, een geweldig trio zoals u gemerkt hebt. En u kan hen mee naar huis nemen door hun cd te kopen. U hebt daar rustig de tijd nu voor, want het is pauze. Tijdens de pauze kan u ook nog drank- en eetbonnetjes kopen. Na het tweede concert kan u nog wel die bonnetjes consumeren, maar geen nieuwe bonnetjes meer kopen. De pauze zal een half uurtje duren. Om 8:15 zien we elkaar weer voor het tweede concert van, zoals Pierre Ankaert het zelf uitdrukte, Chris Joris en zijn bende. Tot straks!